een pianostemmer. En die vraagt zich af welke vleugel er gestemd moet worden. En dan komt de voice-over van Ivo. Dames en heren, uw presentatrice, Audrey Hepburn. Mag ik stilbezigen zijn om te repeteren? Ik ben er nog niet hoor. Nou, ik vind het erg spannend, maar ook een beetje eng. En men heeft nooit genoeg tijd om repetities te maken, zoals je hebt voor films of voor theater. Dat is heel anders. Maar ja, het is anders. En dan je plek. TV is dat de opstelling. Dus zoek ik het. En niet met het hennekje zwaaien als je een zeven zoekt, hè? U staat wel heel slecht, hè? Helemaal achteraan. Er is niemand die u ziet. Dat is niet zo verschrikkelijk belangrijk. Wij staan niet om gezien te worden, we staan om te zingen. Gaat uw gang. Don't worry. Be happy. Don't worry, be happy. Ah, voilà. Bla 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 bla, c'est pas bon. Bla bla bla. Bla, bla, bla. Solchi sul cielo e poi pioggia di grano qui sopra di noi, sopra di noi. U zingt tijdens het gala een duet met Paul van Vliet. Waarom heeft u juist voor een duet met Paul van Vliet gekozen? Nou, eerst zing ik niet. En het begon omdat toen deze hele avond toen ze de plannen maakte. En ik had Paul van Vliet in televisie gezien, nooit in theater. Dat me erg spijt, maar ik zal even deze dagen hopen te zien. Maar ik vind hem fantastisch. Ik vind een groot artiest, vol met warmte en menselijkheid en humor. Dat een ongelooflijke combinatie is. En ik doe heel weinig. Het is zijn nummer. En ik doe juist een klein beetje. Ja. Maar ik vind het heerlijk. Ik vind het echt fijn. Ja. Behalve dat duet zijn er allemaal kinderen die liedjes zingen. Ja. En die strijden om de Danny Kaye Award. Wat voor award is dat eigenlijk? Ze hebben de naam gegeven aan deze prijs. Voor het beste gedicht of beste lied. Ja. Die slaat op kinderen en hun... En hun niet. Ja, een behoefte. De behoefte van kinderen in de wereld. Tot slot, het gala wordt hier in Nederland opgenomen. Ja. Hoe vindt u het om weer in Nederland te zijn? Heerlijk. Heerlijk. Ik hou erg van Holland. Ik ben erg aan Holland gehecht. En ik ben erg trots op Holland. Dus ik ben er echt blij om er weer te zijn.